Wie heb ik naast mij op de kruk? Ik ben Corine. Ik ben 24 jaar. En waar kom je vandaan? En ik kom uit Kruiningen. Uit Kruiningen. Ja. En lust jij een echte Zeeuwse mocktail? Ik wil hem wel proberen. Ja? Nou, Veerle is ermee bezig. Praten wij ondertussen over geluk. Wat is voor jou, wat was voor jou een geluksmomentje? Nou, ik ben vorige week geslaagd voor mijn aanhangerrijbewijs. Voor mij een heel belangrijk iets, omdat ik het nodig heb voor mijn bedrijf. De eerste keer was het gezakt. En ja, als je dan toch slaagt, dan ben je blij, ben je gelukkig. Dat is gewoon een aanhanger achter de auto. Ja. En de eerste keer lukte het niet? Wat ging er mis? Alles. Alles. Toen was ik heel ongelukkig. Ja. En de tweede keer ging En hoeveel alles tijd goed. zat ertussen? Een paar weken. En dat is dan ook weer een paar lessen? Ja. En hoe ging het dan in de les? Ja, supergoed. Ja, Zenuwen? ik denk dat dat het probleem was. Ja? En dan de tweede keer, waar moest je afrijden? In Goes. Ja. En dan krijg je ook rotondes en zo. En bocht je achteruit met een aanhanger? Ja. Heel Ja, verschrikkelijk. In één keer. In één keer? Ja. Dat was ook Dat wel was een lustig, geluksmomentje. Ja. En hoe lang moest je rijden? Een uurtje. Ja, of het was een uur totaal, maar misschien zou je 20 minuten. Toen was Ja. die man tevreden. En voelde je al aankomen van, nou, dit gaat hem worden? Ik stond 's ochtends op, het zonnetje scheen. Het was een goede dag om te slaan. Absoluut, ja. Ja, en op het moment dat je aan het rijden was? Ja. Het ging zo goed. Ja, absoluut. Oh, ja. En nou zeg je, ik had het nodig voor mijn bedrijf. Wat doe je? Ik stap de markt. Oh. Ja. En Maar dan hebben we het niet over een aanhangwagentje. Nee, 9 meter komt er achter me. Ja. Wel ja. En met wat erin? Bloemen. Bloemen. Ja. En met wat voor grootte van aanhanger moest je afrijden? 7 meter? Oh, dit is ook wel Ja, een... ook komt wel wel een een eentje in de buurt. Ja, Dus ja. het is maar 2 meter verschil. Ja, maar Ja. 2 meter is dan toch wel een end, hoor. En heb je er al mee gereden nu? Nog niet. Nog niet. Nee, bijna. Dus hij staat klaar. Ja. Laatste puntjes op de i en dan hopen we ermee aan de hand te gaan. En wat wordt je eerste markt? Ierseke. Ierseke. Ja, denk het wel. Nou, dan wens ik je een hele goede verkoop. Dankjewel. En met een lege aanhanger terug naar huis. Absoluut. Ja, dan ben ik nog meer gelukkig. Ja. Nee, daar gaan we voor. Absoluut. Ik geniet er gewoon van het leven. Ik kan ademen, ik sta iedere ochtend gezond op. Ik sport, ik doe alles. Dus dat is voor mij een gelukkig leven. En ook geluk voor mezelf. Een zonnige dag, dat zeker. Ik denk als ik met mijn familie en mijn vrienden kon zijn, dan ben ik gelukkig. I think being around people that you like and having joy in your life and doing things that you like. Wie zit er naast me? Ko Wakker, Ko uit... Axel, Axel. Zeeuws-Vlaanderen. En Ko, lust jij een echte Zeeuwse mocktail? Nou, dat wil ik wel eens proberen. Ja, Van Veerle? ja, dankjewel. Met een beetje zeekraal erin. Ja, dat herken ik. Ko, als je denkt aan een geluksmomentje in je leven, wat denk je dan aan? Ik heb er meerdere gehad, maar het grootste geluksmoment wat ik gehad heb is afgelopen januari. Toen ging het niet zo goed bij me en energiek. Ik ben in het ziekenhuis terechtgekomen. En toen heb ik een katheterisatie gehad van mijn hart. Ja? En aan een gesprek met de cardioloog. En hij zei toen tegen me van, goh, je hebt deze symptomen, maar je hebt dit probleem. Die zegt, jij gaat hier niet meer naar huis. En als je naar huis gaat, is het via Gent, maar ga je eerst opereren. Nou, ik moet zeggen, ik ben door het oog van de naald gekropen. Maar dat wist je op dat moment nog Dat wist niet? ik op dat moment niet. Het was een pure verrassing. Ik ben een half uur later ben ik met de ziekenwagen naar Gent afgevoerd. Dus je kon niet meer naar huis? Ik kon niet naar huis. Ik mocht mijn vrouw nog even bellen, die was gewoon werken. Die schrok zich helemaal het Die apenzuur? schrok er zeker het apenzuur. En die cardioloog die heeft de ziekenwagen gebeld. En ik ben eigenlijk een half uur later ben ik afgevoerd naar Gent. En 4 uur later ben ik geopereerd en heb ik 4 omleidingen gehad. Dus als je over een geluksmoment mag spreken, ja, dan ben ik daar
Maar wat was het geluksmoment? Het moment dat hij zei, je gaat in de ambulance naar Gent? Of het moment dat je wakker werd? Dit beeld vergeet ik nooit meer. Deze symptomen en dit probleem. Je bent een tikkende tijdbom. Maar je die tikkende tijdbom kan voorkomen, nou, dat noem ik een geluksmoment. Maar dat had heel anders af kunnen lopen. Ja. En die tikkende tijdbom die zit nu naast me. Ja. Maar die tikt niet meer. Nou, die tijdbom niet, maar die tikker die doet het weer goed nou. Gelukkig. Merk je verschil? Ja, toch wel hoor. Toch wel? Ja, toch wel. Ja. Ja. Maar al complicaties zijn er een klein beetje bij, maar oké. Ik ben tevreden, maar dat gaat er ook helemaal niet meer kunnen zijn. En dat beschouw ik met het geluksmoment van mijn leven. Als je dan denkt over geluk zo door de week, dan is geluk ook gewoon dat je een leuke baan hebt waarbij je telkens wat anders doet, dat je overal komt en dat is ook geluk. Ja. Nou, geluk is een groot woord, ja, een klein woord, maar een grote betekenis. Mijn geluk, ja, dat loopt hier. Mijn kleine, meer niet. Ja, ik probeer het wel iedere dag te voelen, dus ik ben er wel bewust mee bezig. Dus als het gaat zoals het vandaag gaat, ja, dan ben ik wel een gelukkig iemand, ja. Ja, je moet geluk wel zelf maken. Niemand doet het voor je, denk ik. Tenminste, meestal niet. Wie zit er naast mij? Ik ben Kelly Martley en ik kom uit Katzand. En lust jij een echte Zeeuwse mocktail? Nou, als het Zeeuws is zeker. Ja? Nou, Veerle heeft er al eentje voor je klaar. Dankjewel. Als het gaat om een geluksmoment of momentje in jouw leven, wat schiet er dan meteen te binnen? Nou, eigenlijk vooral mijn hobby. Mijn hobby is eigenlijk paardrijden. Dat is eigenlijk een heel groot deel van mijn leven. Ik heb ook zelf 2 paarden. Ik ben echt opgegroeid als klein meisje in de paarden. En je hebt er 2? Ja. Hoe heten ze? Nou, de ene heet La Quinta, dat is een echt meisje. En de andere is Boys Don't Cry. En dat is een ruin. Oké, en je rijdt op allebei? Klopt, dus de ene Mary, dus het meisje La Quinta, die is eigenlijk wat moeilijker. En daar rijd ik dus samen met mijn moeder op. En de ruin, die hebben we eigenlijk sinds vorig jaar nieuw gekocht. En daar ben ik eigenlijk vooral mee wedstrijden aan het rijden. En dat is eigenlijk ook waar mijn geluksmomentje over gaat. Want wat voor soort wedstrijden zijn dat? Nou, dat is eigenlijk vooral dressuur en springen. Maar dan wel echt de basissport waar ik erin zit. Dus daar zit ik nu nog maar in. En wat is dan precies het geluksmomentje? Nou, het geluksmomentje is eigenlijk, ik heb mijn moeilijkere paard, La Quinta, daar heb ik nooit wedstrijd mee kunnen rijden. En was wel het doel, maar nog niet gelukt. En met Boys was het eigenlijk totaal niet de bedoeling om met hem wedstrijd te gaan rijden. Nou, hij deed super leuk, dus toch maar wedstrijd gaan rijden. En bij mij is het gewoon nou echt, als ik daar op wedstrijd ben, maakt niet uit hoe mijn wedstrijd is gegaan. Ik ben gewoon echt tevreden, ik geniet. En mijn geluksmomentje is dan, als het dan wel goed is gegaan, ja, dan heb ik zo'n grote glimlach op mijn gezicht. En dan samen met mijn moeder, omdat we het met z'n tweeën vooral doen, zie je ons echt gewoon genieten. En dat vind ik zo mooi aan onze sport. Oké, nou, ik zou zeggen, geniet van je mocktail. Zeker, dankjewel.